haast 82 jaar en nog heel tijd wekelijks aan het werk als graafdelver. Dat is wat Jan Jilderda van Veewarden nog heel tijd dacht. Together met je maat Hessel graven ze zo'n 20 graven in dit jaar op 9 verschillende locaties. En dit doen ze al een heel skof together. Hoe lang gaat het? 24 jaar zo wat. Ik ben het werk in met mijn hemkaan. Ik heb 25 jaar bij Viando werken. Vroeger stond je niet bij de boer. Ik heb 50 jaar in het werk geweest. Ja, wat vind je dan nog toch zo mooi aan? Ja. We zijn er samen opgegroeid in Tessel en dan gaat het gewoon terug. Ja, maar juist een heel klaar. Nog hadden we zo'n met schildbad, hè? Ja, het is een groot verschil? Ja, nou. De klaar is van de zwedder, hè? Dat schep van hem. Hessel Dijkstra werkt al 24 jaar met Jan. Maar de jaren heen is het tempo van de duo net minder worden en graven ze nog om het leven. En die missen zit er dan ook net in van Jan. Juist rijk als zware die gewoon in de klaar en dan lekker vet. We beginnen in de auto zetten en we ben er weg. Ja, en dat vind ik altijd, ja, dat vind ik een wonder. Ja. Dat is een jong zeker. Want ik ga met vakantie, maar Jan gaat net met vakantie. Maar je hebt nog nooit zeker best. Nog nooit. Ik kan er net mee maken dat er zeker ben. In die hele 25 jaar net. Nou, dat is dan echt een unicum. Na 24 jaar met de skep op paard is Jan er nog net klaar mee. En wil het liefst terug in, want het echt net meer kan. Ik had zien zijn, 90 jaar nog hak op. Dat vind je wel mooi best? Ja, misschien ook net, weet ik niet. Als ik nog zo vet ben dan nou, dan denk ik misschien wel terug. Ja, ik kijk nog naar de tuin. Maar ik al een hakje. Ja, ik zit nooit in hoe ik ben uit door een schep. Steeds zeggen, mijn laatste graaf, mijn eigen graaf, doe ik een zaden dezelfde eerst al hebben. Ja.